Wedstrijden tussen amateurs en profs binnen als Davids en Goliath. Maar OMB Cambuur is ook een wierde familiestrijd tussen de broeren de Jong. René is trainer bij OMB en hij treft zijn broer Henk, assistent bij Cambuur. Hartstikke mooi eigenlijk. Ben je wel benieuwd hoeveel maakt het Cambuur er van je nu? Nou, ze zullen wat zien en heilig denk ik. Ik denk dat wij genoeg kans krijgen om het zien te halen. Maar als je er een mooi jong van man. Kom maar goed. Kom maar goed. 10 goals is dus de verwachting en wij binnen vooral benieuwd hoeveel Michiel Hemmen, de onlutsen spits, er van zijn rekken neemt. Hemmen hoefde hem toonsje pas te melden in Ljouwert en zit dus nog in een opstartfase. Ik was even aanhaken, de jongens waren al een paar dagen bezig. En nou ja goed, dan stroom je eventjes in, iets later in. Dat merk je wel, maar ik ben er goed doorheen gekomen. Dat merk je gelijk, ook al zijn het maar een paar dagen? Ja, hoe kan je het zeggen, een beetje het luie zweet eruit, weet je wel. En daar waren zij al wat verder in dan ik. En nou ja, dat is nu wel gebeurd, dus maandag vol mee. Hemmen liet voort onder het begin van de wedstrijd als Sjen waarom hij helle is. Hij is sterk als onspeelpunt, balvast en hij docht wat er van een spits verwacht wordt. Goalsmatje. Melvin de Leeuw zet voor en Hemmen tikt binnen. Na 5 minuten had Cambuur de eerste goal binnen en laat het op schema voor de dubbele cijfers. Ja, je ziet toch wel dat hij specifieke dingen heeft. Hij is sterk, hij is balvast. Hij weet goede momenten te pakken voor de goal. Vandaag die goal die hij maakt vanuit de voorzet en gisteren ook. En ja, dat zijn wel specifieke kwaliteiten van hem. Hemmen hoopt het bij Cambuur het gevoel voor om te krijgen dat hij 2 jaar lang bij AGOVV ek hier. Dus keert hij er 20 in 1 seizoen in. Hij hoopt op een transfer naar de Eredivisie, maar het waard het Belgische Westerlo. Vol het hoogste niveau in België, maar Hemmen spelen amper. Ek terug een blessure. Dat verlengde seizoen wil hij zo vlug mogelijk vieren. Ik moet nu gewoon weer dat gevoel zoals het seizoen ervoor krijgen. Doelpunten maken, veel wedstrijden winnen en dan komt het vanzelf weer goed, dan vergeet ik het vanzelf. Want je maakt het er op een gegeven moment 20 in 1 seizoen. Is dat weer een aantal waar je op richt? Nou, ik ga maar geen aantallen noemen, maar ja, je moet nooit voor minder gaan, denk ik. Dus ik ga het proberen. Hemmen gaat dus voor 20 goals. Dubbel zo volle als Cambuur de matje wilt in OMB. Maar dat slaagt het net echt. Oebeles Kokker zit te slap in. Mark Diemers rekt de peel. Even later stuit Marco van der Heijden op de keeper en krijgt Oebeles Kokker opnieuw de bal er net in. Maar krijgt van het skoft valt er toch. Het is een mooie sleepbeweging van Mark Diemers en zijn schot wordt van richting verloren. 2-0. Ik dacht dat je hem harder op in. Ja, dat is jammer. Maar 2-0. Zo bij gooien er nou bijna al wat frisse jongens in. Dus ik ben benieuwd hoe het kan. Ik vind van onze kant ik slappe hap. Net echt, dat zij lekker spritsig voetbal. En dan krijg je een excuus in de veld ziekje, dat mag niet waar, dat mag gewoon bij de zelf ziekje. Dus het is de bedoeling dat we er een paar meer in zitten. In de tweede helft een paar nieuwe gezichten bij Cambuur. Zo zoeken we Wout Drosten. De onderhandelings over een transfer naar VVV binnen afketst en dus bloedt hij voor eerst bij Cambuur. In de spits is Martijn Barto de vervanger van Michiel Hemmen. Barto is bepaald net benauwd voor de concurrentiestrijd maar de Nijman. Dat is alleen maar goed. Vorig jaar had ik Mark de Vries, die heeft me een heel jaar scherp gehouden. En ja, nu is het aan Michiel en aan mij om elkaar scherp te houden. En dat zal ook zeker wel lukken, denk ik. Doelpunten binnen ek in de tweede helft het joer. Cambuur is bepaald net op dreef en OMB houdt knap staan. Er komt uiteindelijk wel 3-0 op het scorebord terug een doelpunt van Melvin de Leeuw. Maar een aangang, liek als vrienden hier, doet OMB maar 12-0 klop krijgen, bloedt de dragsters dit hier besparen. Ja, maar de laatste bal. Wat er het meest bleed van de broers? Oh, ik ben wel heel blij. Ja, nee, het bleef. Dat is logisch. Ik denk dat hun net zo blij zijn, maar wij gaan wel aardig voetballen. Je moet OMB de complimenten aan. En je moet er zelf zien dat er een hoop werk te doen is. En dat er een hoop voor hunzelf spelen. En dat moet er wel gauw uit natuurlijk. Ja, maar dat is wel heel belangrijk. Maar keuren die jongen.